Wat een mooie vogels. Je kent ze misschien wel. Lepelaars. Gewoon in het voorjaar en in de zomer te zien op het Nederlandse wad. Lepelaars zoeken voedsel vooral bij ondiepe geulen. Ze weten precies wanneer het eten gewoon voorbij zwemt. Met zijn speciale snavel zeeft hij garnalen en visjes uit het water. En als hij iets gevangen heeft, zwaait hij de prooi zo zijn keel in. In het voorjaar zijn er alleen nog geen of weinig garnalen. Die houden zich dan op in de diepere geulen. Geen probleem. De lepelaars schakelen dan over op een ander menu. Driedoornige stekelbaarsjes trekken in het voorjaar vanuit de Noordzee richting zoeter water om te paaien. De lepelaars staan ze al op te wachten. Heel uniek is dat lepelaars in het Waddengebied ook broeden. Op de grond, het liefst op de hogere kwelders. Waar de kans dat de nesten wegspoelen het kleinst is. Als je een lepelaar ziet met een grote kuif, een oranje borst en oranje-rode keel, dan is hij in broedkleed. Om indruk te maken tijdens de paringstijd. Na het broeden verliezen ze die oranje kleur en kuif. Ondanks dat blijven ze prachtig.